Welkom bij Nog Spellen Zonder. Leuk dat jullie weer kijken. En dit keer wil ik met jullie een blik werpen op de uitbreiding Nocturnal Creatures for Runestones. Dit spel, uitgegeven door Queen Games, is voor 2 tot 4 spelers. En je bent er ongeveer 60 tot 90 minuutjes mee bezig. En wat deze uitbreiding ons brengt zijn Banshees, nieuwe creatures die we kunnen toevoegen aan ons deck. Een Nightboard waar Wisps op komen en Night Tokens. Maar wat deze uitbreiding in zijn algemeenheid vooral toevoegt is meer directe spelerinteractie in de vorm van elkaar pesten. Maar ook andere manieren om je deck te managen. Een aantal elementen die we maar eens snel moeten gaan bekijken. Ook deze uitbreiding is bedacht door Rüdiger Doorn, en die kennen we onder andere van Istanbul en Montana. En wij krijgen de spelregels in 4 verschillende talen, waaronder ook het Nederlands. Het zijn eenvoudige regels in dat opzicht, met vooral uitleg van de nieuwe eigenschappen die we tegen gaan komen. We krijgen de Wispfiches, het nachtbordje, we krijgen de nachtfiches en we krijgen een nieuw deck met daarin de nieuwe creatures die we gaan toevoegen, de zogenaamde Banshee kaart. Maar dat is wat we krijgen. Laten we snel maar eens gaan kijken wat deze uitbreiding nou precies toevoegt. Allereerst hebben wij de nieuwe Banshee kaarten, de nieuwe creatures die we gaan toevoegen aan het deck. Je schudt ze er gewoon doorheen. En net zoals de gebruikelijke creatures koop je ze vanaf de track en leveren ze grondstof op. En als je ze gebruikt voor de abilities staan hier nieuwe speciale eigenschappen. En die eigenschappen vind ik persoonlijk erg leuk, want die zorgen een stuk voor interactie. Allereerst heb je een aantal banshees zoals deze, die stelen in dit geval edelstenen van de andere spelers. Je hebt kaarten waarmee je... dat noemen ze het herreizen, een creature kaart uit de algemene aflegstapel terug kan halen naar jouw aflegstapel. Dus die komt weer terug in je deck. Je hebt de mogelijkheid om kaarten te verwisselen vanuit jouw hand met kaarten in het aanbod van de creatures. En je hebt de dwaallichtjes. Je kiest een van de dwaallichtjes uit het aanbod op het nachtbord. En je voert de actie die daarop staat onmiddellijk uit en je vult het aanbod weer aan. De dwaallichtjes zijn ook iets nieuws, die komen op het nachtbord. Er zijn 2 manieren om aan dwaallichten te komen. Aan het begin van het spel, als je speelt met deze uitbreiding, leg je op elk 5-tal, beginnend bij de 5 tot en met 50, een van deze fiches, deze nachtfiches. En die draai je open. Een aantal zullen een kruisje hebben en een aantal zullen daarop een dwaallichtje hebben afgebeeld. Elke keer als jij met je scoremarker op of over een dwaallichtje gaat, krijg je zo'n fiche. En wat ik al zei, als je speciale banshees speelt, waar deze dwaallichtjes ook op staan, mag je er eentje pakken. Je kiest er eentje en deze geven gewoon aantrekkelijke bonussen. Edelstenen, punten, de dobbelsteen en een edelsteen specifiek. Een kaart uit het wezen aanbod nemen naar keuze. Fijne eigenschap, en zodra je een tegeltje pakt, wordt die onmiddellijk aangevuld door een nieuwe. Dus niet heel erg complex qua mechanisme, maar wel een leuke manier om op alternatieve wijze aan grondstoffen of acties te komen. En als je scoort, krijg je daar dus nog weer extra mogelijkheden voor. Maar dat is wat het bordje toevoegt samen met de dwaallichtjes. En dat zijn eigenlijk de 2 hoofdelementen die deze uitbreiding toevoegen aan het basisspel. En dan komen we natuurlijk bij de vraag, is het de moeite waard om Nocturnal Creatures toe te voegen aan het basisspel? Wat mij betreft 100%. Ik speel het basisspel niet zonder deze uitbreiding. Ik vind de Banshees fijne eigenschappen hebben die, zoals ik al zei, zorgen voor meer interactie en ook alternatieve manieren om je deck in de gaten te houden. Ik vind het aan de ene kant leuk dat je af en toe elkaar dwars kan zitten door wat te stelen, maar ook het terughalen van creatures vanuit de algemene aflegstapel geeft een nieuwe dimensie en de verschillende eigenschappen van de dwaallichtjes geven je meer mogelijkheden om het spel vanaf verschillende kanten te benaderen, en dat vind ik een groot pluspunt. Daarnaast scoor je punten en daarbij heb je soms dat je op een dwaallichtje of over een dwaallichtje gaat. En daar kun je dus ook weer extra goederen uithalen. En de implementatie van deze uitbreiding doet heel weinig tot geen afbreuk aan de core mechanics, de mechanismes van het basisspel. Dus het is niet echt een moeilijke uitbreiding om toe te voegen. Maar ik vind de toevoeging absoluut de moeite waard. Ik blijf van mening dat bepaalde runestones in het basisspel
in verhouding sterker zijn dan andere, maar dankzij de mini-uitbreiding kun je daar natuurlijk al een beetje omheen werken. En vooral in een twee-spelerspel komt dat sterk naar voren. Maar met deze uitbreiding krijg je toch net weer even wat andere mogelijkheden, een andere manier van een slagkracht opbouwen. En die spreekt mij persoonlijk bijzonder aan. En dat is ook waarom ik deze uitbreiding eigenlijk aan ieder die dit spel leuk vindt wil aanraden. Zelfs als je het niet heel erg leuk vindt dat er van elkaar gestolen kan worden, dan nog zou ik zeggen, de andere elementen van deze uitbreiding voegen zoveel extra mogelijkheden toe dat het absoluut de moeite waard is om deze aan het basisspel toe te voegen. En het is vanuit die optiek dat ik dit een aanrader vind voor het basisspel en daarom deze uitbreiding aan zich, hoe klein en bescheiden als die ook is, een 8 heb gegeven. Not Spellenzolder.